Dit is een heel geweldig moment voor de regio. Hiermee krijgt de campagne nog weer even extra elan. En dit is een heel belangrijk moment om de campagne uit te rollen en het gebied breder en breder eigenlijk bij de campagne te beloeken. Dwaande rint nou ongeveer een uur. Hast het idee dat genoeg mensen al weten wat Dwaande inhoudt? Nee, ik ben nooit tevreden. En dat moet ik, je moet het laten heen lezen. Maar als je zegt wat voor inspanningen nou we dienen hebben en wat voor reacties we nog hebben via Twitter, via de website, hoe de belutsenis is van de ondernemers, dan ben ik best tevreden. Maaike van der Molen, het hoofdreceptie van Lendel Ezelstad en Henny Oost, zij is van Landtransport uit de Harkema. Dames, Dwaande ambassadeurs, wat betekent dat voor je, Maaike? Wat Dwaande voor ons betekent, we zijn natuurlijk een vakantiepark. Hè, dus we hebben heel veel gasten in dit gebied die graag Dwaande willen zijn in dit gebied. Dus we proberen op zoveel mogelijk manieren Dwaande te promoten. Om ook de ondernemers uit ons gebied onder de aandacht te brengen. Om ervoor te zorgen dat dit gebied op een positieve manier goed gepromoot wordt bij onze gasten. Ja, en het transportbureau, van oorsprong al vanuit het pilotproject betrokken bij Dwaande. Hoe is dat voor je? Ja, nou, toen wij gevraagd werden om mee te doen met dit project door Elke Piet van der Meulen van Achtkarspelen, zeiden we ja, wij rijden natuurlijk door heel Nederland en Benelux met onze auto's. Dus we willen de regio met trots uitdragen. De regio Noordoost-Friesland. We hebben inmiddels de reclame ook achter op onze vrachtauto staan. Ja, om toch maar zoveel mogelijk mensen naar dit hele mooie gebied te krijgen. Want we zijn natuurlijk trots op deze regio. Nou ben er het treetje ambassadeurs vaststeld. Hoe belangrijk zijn deze ambassadeurs? Nou, dat is heel belangrijk. Het is net goed dat je een regiomarketingcampagne had die alleen nog van de gemeenten is. Ik heb het gevoel dat het al net zo is. Maar met deze ambassadeurs erbij krijg ik echt dat de campagne rolling wordt en breder wordt. Net alleen nog van de gemeenten, maar juist ook van die ondernemers in het gebied die met collega's praten, die boeten dit gebied ook hun werk door en hun netwerk hebben. Heel belangrijk. Het is kort maar krachtig, Dwaande. En als je dat altijd maar gewoon uit blijft dragen en zo lang mogelijk, dan komt dat zeker goed.